Als je als onderzoeker de aandacht wilt trekken, begin dan over Jack the Ripper, de verschrikkelijke sneeuwman, of over Amelia Earhart, de vermiste luchtvaartpionier. En over die laatste is er nu nieuws. Ze is voor 99% zeker teruggevonden op een eiland in de Stille Zuidzee, volgens diverse media. Oké, even opfrissen. Amelia Earhart was de eerste vrouwelijke piloot die de Atlantische Oceaan overstak. Een vliegende volksheld van haar generatie. Maar in 1937 verdween ze met haar navigator Fred Noonan tijdens een poging de wereld rond te vliegen. Ze vloog van Nieuw-Guinea naar een eilandje genaamd Howland in de Stille Zuidzee, maar daar kwam ze nooit aan. Over de radio zei ze nog dat ze het eiland niet kon vinden en dat de brandstof op was. Einde verhaal. Of niet? 3 jaar later vond een Britse officier op een ander eiland, Niku Maroro, een door krabben aangevreten geraamte. Ook vond men onder meer de zool van een vrouwenschoen. Het geraamte is stom genoeg allang verloren gegaan. Maar aantekeningen hoe het eruit zag zijn er nog wel. En volgens een gepensioneerde forensisch antropoloog uit Amerika wijzen die metingen op een persoon die net zo groot was als Amelia Earhart. Raadsel opgelost? Wacht eventjes. Deze onderzoeker, Richard Jantz heet hij, kijkt namelijk alleen maar naar alles wat wel wijst op Amelia Earhart. Want hey, schrijft hij, wat is nou de kans dat je een geraamte vindt van iemand anders? Dat is een denkfout, want die kans is best aanwezig. Neem dat eiland Niku Maroro. Zo verlaten is het er niet. Er woonden destijds regelmatig mensen. Er was een tijd lang een kokosplantage en een dorpje. Er kampeerden geregeld vissers. En vlakbij verging zelfs een keer een schip waarbij 7 matrozen verdwenen. Niet gek opkijken dus als je af en toe een voedsel tegenkwam of zelfs een geraamte. En dat geraamte zelf werd ook al eens onderzocht door een arts. En die identificeerde het toen als een mannenskelet. Vooral op basis van het bekken. Maar daarvan zegt Jantz nu, tja, Amelia Earhart had best smalle heupen, dus dat telt niet. En de echte Amelia? Kenners achten het heel onwaarschijnlijk dat ze ooit ook maar in de buurt van Niku Maroro is geweest. Earhart en Noonan hadden goede apparatuur en ze waren hartstikke ervaren. En Niku Maroro ligt 650 kilometer verderop, ofwel 10 graden uit de koers. Dat is toch een beetje zoiets als dat je naar Praag vliegt, maar per ongeluk in Wenen aankomt. Eigenlijk ondenkbaar. Maar ja, legendarische mensen horen nu eenmaal op een legendarische, spannende manier ten onder te gaan. Niet zomaar in de zee te plonzen. Vandaar dat er nog altijd zo nu en dan weer een foto opduikt waarop haar vliegtuig te zien zou zijn. Of Amelia Earhart zelf.